Goedemorgen allemaal. Welkom. Welkom meneer de minister. Welkom iedereen hier op dit eerste symposium van het Vlaams Instituut Gezond Leven. Het is natuurlijk niet de eerste keer dat wij een symposium organiseren, maar wel de eerste keer onder deze naam. Sinds september zijn we, en de meesten onder jullie weten dat, niet langer meer het Vlaams Instituut voor Gezondheidspromotie en Ziektepreventie, niet meer het VIGES dus, maar Vlaams Instituut Gezond Leven, en dat zonder een afkorting. En vanuit Gezond Leven hebben wij, ook in september, de lang verwachte nieuwe voedingsdriehoek gelanceerd. En ook voor het eerst een bewegingsdriehoek. En vandaag op dit symposium staan die driehoeken centraal, maar breder nog, vandaag hebben we het samen over gezonde voeding, over gezond bewegen, over het verminderen van sedentair gedrag, van zittend gedrag. En vooral, hoe kunnen we mensen ondersteunen, hoe kunnen we mensen motiveren tot dat gezonder gedrag? We kregen en we krijgen nog altijd heel veel respons op die nieuwe driehoeken. Heel veel positieve reacties, maar ook enkele kritische reflecties. En dat mag en dat moet ook. En voor een stuk gedeeltelijk zijn die kritische reflecties, hebben die ook te maken met het feit dat voor het eerst onze driehoeken zich ook richten rechtstreeks naar het algemene publiek. Met hele duidelijke, concrete boodschappen. En dat is eigenlijk een trend die wij met gezond leven in de toekomst ook willen verder zetten. In deze digitale maatschappij, waar mensen om de oren geslagen worden met heel veel informatie, niet altijd juiste informatie, heel veel gezondheidsinformatie, willen wij toch proberen om een baken te zijn, een organisatie waar het algemene publiek terecht kan om betrouwbare, onafhankelijke, wetenschappelijk onderbouwde informatie te vinden over gezond leven. En over de gezonde leefstijlthema's waar wij vanuit Gezond Leven mee bezig zijn. Maar, en dat zeg ik heel nadrukkelijk, het feit dat wij ons meer gaan richten naar het algemene publiek, betekent niet dat wij minder zouden gaan samenwerken met intermediairs. Integendeel, de samenwerking met de professionals uit onze eigen sector van de preventieve gezondheidszorg, en met de professionals uit de vele andere sectoren waar wij mee samenwerken, willen wij in de toekomst zeker verder zetten en nog veel meer verder uitbouwen. Want zonder jullie is er geen verandering naar gezond gedrag en zonder jullie is er geen verandering naar gezondere leefomgevingen. We zijn dan eigenlijk ook heel blij dat jullie massaal aanwezig zijn op dit symposium. En ik moet zeggen, de plaatsen waren heel snel ingenomen. We hebben heel veel mensen moeten teleurstellen, maar om toch tegemoet te komen ook aan hun vraag, om er een stukje bij te kunnen zijn, worden alle plenaire sessies, dus eigenlijk alle plenaire toespraken die hier vandaag in deze zaal gebeuren, opgenomen. Achteraan staat er een cameraman die alles opneemt in filmpjes. En die filmpjes die gaan we op onze website zetten en ook via YouTube verspreiden. Natuurlijk worden ook de PowerPoint-presentaties van vandaag meteen op onze website gezet. Vandaag gaan wij ook proberen om de theorie die wij verkondigen ook om te zetten in de praktijk. We hebben gevraagd aan de mensen van deze mooie nieuwe locatie van het Elisabeth Center om te zorgen voor gezonde pauzes. Een aantal van jullie hebben ook bij het binnenkomen een stappenteller opgespeld gekregen. En we gaan jullie ook vragen om af en toe eens recht te staan. Voor de mensen die al eerder naar een symposium van ons kwamen, die weten hoe dat werkt. Dat betekent dat we u gaan vragen om telkens er een spreker klaar is met zijn toespraak, om dan eventjes recht te staan en rechtstaand uw applaus te geven. Dat is fijn voor de spreker en dat is goed voor uzelf. Ik wou ook nog zeggen dat u hier een heel aantal staattafels ziet opzij. Dat is eigenlijk ook heel bewust. We hebben gevraagd aan de mensen van het Elisabeth Center om een aantal stoelen weg te nemen en te vervangen door staplaatsen. En ik zou u willen aanmoedigen om toch eens van plaats te verwisselen. De mensen die zitten eens te gaan rechtstaan en omgedraaid.
Wij kijken daar helemaal niet van op. Dat is iets wat we bij Gezond Leven heel vaak doen, eigenlijk allemaal doen op onze vergaderingen. We staan eens recht, we gaan weer zitten. Ook dat is gezond leven natuurlijk. Hè. Voor ik het woord geef aan minister Van Deurzen, die ik uitdrukkelijk wil bedanken om hier vandaag bij ons aanwezig te zijn om de inleidende toespraak te houden. Maar vooraleer ik het woord geef aan de minister, nog een paar praktische mededelingen. Ten eerste, als u vandaag vragen bij u voelt opkomen, als u een van de sprekers iets hoort zeggen, aarzel dan niet om die vraag te noteren. Je kan die zowel... Je kan die zowel digitaal doorsturen, je vraag. Er is hier free wifi. Maar je kan je vraag ook gewoon noteren op het strookje dat je vindt in uw map. We vragen om daarbij ook te noteren in welke sessie je gaat zitten in de namiddag. En dan worden uw vragen behandeld daar in die sessie. We denken dat dat meer interactiviteit toelaat, omdat dat in een kleinere groep is en dat er dan meer rechtstreeks gesprek kan zijn dan hier in die grote zaal. Dan moet ik ook nog zeggen dat wie gebruik maakt van sociale media en die graag twittert over wat er hier vandaag gezegd wordt, gebruik dan hashtag symposium17. En tenslotte, dat is mijn laatste mededeling, zou ik aan iedereen willen vragen als jullie de zaal verlaten, het symposium verlaten in de namiddag of tegen de avond, om dan toch nog eens langs te gaan, langs de onthaalbalie en daar jullie badge af te geven en eventueel ook de stappenteller. Dan kunnen wij die hergebruiken en dan krijgt u in ruil daarvoor van ons een leuke gadget. Voilà, dat waren mijn mededelingen en dan geef ik... kan ik alleen maar zeggen, nog een heel aangename en leerrijke dag voor jullie allemaal. En dan geef ik nu graag het woord aan meneer de minister. U bent een zeer enthousiast publiek. Ik stel voor dat we dat in het parlement ook invoeren. Beste voorzitter, beste Mark, dames en heren van ons Vlaams Instituut met een nieuwe naam, dames en heren. Ik ben bijzonder blij dat ik heel kort even hier het woord mag nemen, omdat het natuurlijk belangrijk is, vind ik ook, dat we ook proberen te duiden op welke manier dat datgene wat u vandaag zal gepresenteerd worden, past in het Vlaamse beleid. Waarom zijn de dingen die door het instituut worden ontwikkeld vandaag belangrijk? En wat is eigenlijk het bredere kader dat toch belangrijk ook is voor u om te kennen en in te schatten, ook vanuit uw dagdagelijkse professionele betrokkenheid op het thema. In dit land, een ingewikkeld land, is de gemeenschap, de Vlaamse gemeenschap in het bijzonder hier, bevoegd voor de promotie van gezondheid en de preventie van ziekte. Het preventieve beleid is in de taakverdeling tussen de verschillende bestuursniveaus toevertrouwd aan de gemeenschappen. Nu is dat natuurlijk geen verhaal dat allemaal loepzuiver af te bakenen is. Dit is preventie, dat is het niet. Maar het is heel duidelijk, dit is een kerntaak van de gemeenschap. En als je dan kijkt naar de status van gezondheid van onze Vlamingen, dan weet u het wel. Zeker u als professionelen, die weten dat er wat dat betreft toch wel wat uitdagingen voor ons liggen. De gezonde voeding, het voldoende bewegen en sinds kort benoemen we ook zeer expliciet het strijden tegen het sedentair leven, het lang stilzitten. En omdat we die gezondheidsanalyse bij de Vlaming maken, heeft de Vlaamse overheid al een traditie van acties, van initiatieven om te proberen die gezonde levensstijl te promoten en dus te gaan voor gezonde voeding, voldoende bewegen en proberen te vermijden van het lang stilzitten. In Vlaanderen is de laatste jaren erg gezocht naar een nieuwe aanpak, een nieuwe strategie. Niet omdat die oude strategieën hun verdiensten niet hebben gehad, maar omdat we goed aanvoelden dat of je het nu hebt over tabak, of je hebt het over drugs, of je hebt het over alcohol, of
je hebt het over voeding, bewegen. Eigenlijk in de kern van dat verhaal gaat het over dezelfde issues, namelijk hoe kan je die Vlaming overtuigen om te kiezen voor een gezonde levensstijl. En precies vanuit die analyse is er in Vlaanderen hard gesleuteld aan een nieuwe strategie om die bevoegdheid, promotie van gezondheid en preventie van ziekte te kunnen concretiseren. We hebben strategieën rond vaccinatie, we hebben strategieën rond kankerscreening, we hebben strategieën rond suïcidepreventie, maar lifestyle, gezonde levensstijl, hebben we benoemd als een nieuw issue voor een grote nieuwe strategische oefening. En dus hebben we de wat klassieke manier van werken verlaten, iets doen rond tabak, ontraden, iets doen rond alcohol, drugs, iets doen rond de andere thema's. We zijn eigenlijk tot een nieuwe geïntegreerde strategie gekomen. En daar zijn natuurlijk redenen voor, zeker als je kijkt naar voeding en bewegen. We zien gewoon dat we niet voldoende eten van wat de dingen die heel gezond zijn, dat we te veel eten van de dingen die we eigenlijk niet nodig hebben. We zien dat onze Vlaming eigenlijk te veel stilzit. En we zien natuurlijk ook dat bewegen, dagelijks bewegen, echt toch niet zo evident is in Vlaanderen. Die cijfers kennen we. En op basis van die cijfers, dat zal u wel duidelijk worden, zijn natuurlijk ook de communicaties die in die driehoeken zijn vervat, afgestemd. Iedereen die er is, weet wat dat betekent aan gezondheidsrisico's. Risico's op bepaalde aandoeningen en ziekten die eigenlijk groter worden omdat we niet voldoende op die gezonde levensstijl inzetten. Het verhaal dat het instituut zal brengen is natuurlijk geen belerend verhaal. We gaan niet met het vingertje wijzen, we gaan niet in een depri-sfeer communiceren. We proberen een positief verhaal te brengen, een kompas te presenteren. Iets dat mensen kan aanmoedigen en kan enthousiasmeren, iets waar mensen kunnen voor gaan. En het is heel belangrijk, denk ik, als u het verhaal ziet, dat u ook hier eigenlijk deze inspiratie kan in terugvinden. Nieuw is dus dat we gaan voor een strategie die inzet op levensstijl en in dit geval specifiek gezond eetgedrag, voldoende lichaamsbeweging en het inperken van het sedentair gedrag. En wat bijzonder nieuw zal zijn in de aanpak, is dat we niet langer op thema's communicatie en actie organiseren, maar op levensdomeinen. We hebben een groot strategisch plan dat op de regering is goedgekeurd, dat in bespreking is in het parlement, waarbij we zeggen, eigenlijk willen we al die issues die met die levensstijl te maken hebben, en in dit geval wat u vandaag in het bijzonder bijeenbrengt, uiteraard voeding, bewegen en sedentair gedrag, maar we willen al die issues brengen in consistente verhalen, acties, modellen naar de plaatsen waar mensen samen leven. En dus gaan wij voor strategieën naar de werkplek, gaan we voor strategieën naar het gezin, gaan we voor strategieën naar de lokale gemeenschap, wat bij de gemeenteraadsverkiezingen natuurlijk een extra boost zal krijgen, gaan we voor strategieën naar de zorgsector, de welzijnssector, proberen we dus eigenlijk naar het onderwijs, uiteraard, proberen we eigenlijk te gaan voor een geïntegreerde aanpak gericht op de plek waar mensen samen leven. En waarvoor we dan appel kunnen doen op die stakeholders die relevant kunnen zijn in de aanpak naar die setting of dat levensdomein. We hebben zo 6 settings geselecteerd en we zijn met al die partners die daarin verantwoordelijkheden hebben, werkgevers, werknemersorganisaties, preventiediensten op de werkplek, het middenveld dat rond het gezin actief is, de lokale bestuur. We zijn met al de stakeholders uit die settings per setting aan het kijken hoe kan je hier een strategie maken om die gezonde levensstijl te promoten, hoe kunnen we daar meetbare doelstellingen voor afspreken, procesindicatoren, outcome-indicatoren en noem maar op. Het wordt dus een geheel geïntegreerd verhaal per setting. En naast die 6 settings zijn er nog 2 strategische lijnen die we volgen, namelijk wat gaat de overheid doen de volgende jaren, en ik spreek tegen een horizon van 2025, in de communicatie naar de burgers. Hoe gaan wij proberen onze communicatie ook als Vlaamse overheid eenduidig en consistent te maken? En tenslotte, uiteraard, willen we ook gaan voor goed bestuur. Hoe kunnen we onze governance structuren in dat verhaal voldoende op peil brengen en houden? Dit is het kader waarin u, vanuit uw professionele bezigheden, ons
en het instituut in het bijzonder zult tegenkomen de volgende jaren. Onze logo's, al de medewerkers die ook ingezet worden in Vlaanderen rond die gezonde levensstijl. Kijken met nieuwe methodieken en veel meer accent ook op de implementatie van de methodieken dan op de ontwikkeling van die methodieken. Veel aandacht voor het implementeren van goede praktijken, maar dan per levensdomein bekeken. En dat betekent natuurlijk dat de health in all policy redenering echt wordt doorgetrokken. De collega van sport die zet in op bewegen op verwijzen bijvoorbeeld. Zet in op actief zijn ook vanuit de werkplek. De collega van onderwijs zet in op richtlijnen voor gezonde voeding in de reftes van de scholen. De collega bevoegd voor landbouw promoot schoolfruit naar de scholen toe. We proberen al de collega's te mobiliseren om mee te stappen in dat verhaal Health in All Policies en Lifestyle, levensstijl, focussen op die 6 levensdomeinen en die 2 algemene strategieën. En we zien dat dat succesvol begint te zijn. Alle initiatieven vanuit alle ministers op dit ogenblik worden natuurlijk ook gescreend. Zijn ze voldoende mee geïnvolveerd in deze globale aanpak? In dat verhaal, dames en heren, gaat u dan uiteraard vandaag de voedingsdriehoek en de bewegingsdriehoek kunnen zien. Ik kan u ook de achtergronden daarvan hier vernemen. En die voedingsdriehoek die past in die globale strategie. Dat wil zeggen, hij is ons communicatiemiddel naar het brede publiek. Dit wordt het instrument voor de eenduidige communicatie vanuit de overheid naar het brede publiek. Maar zal ook het instrument worden dat in al die settings zal gebruikt worden. En telkens natuurlijk vanuit de geëigende mogelijkheden om mensen in die setting ook te overtuigen om in te gaan op de boodschappen. Maar zal telkens ook in die settings aan bod komen als datgene wat wij gebruiken als het gaat over voeding en bewegen, strijden tegen sedentair gedrag. Ik heb recent een paar mensen gezien, een paar experts uit het buitenland die in ons land op bezoek waren en die onder meer over het preventiebeleid ook zich kwamen informeren. En ik heb goed gemerkt dat onze aanpak, de aanpak vanuit het instituut, zoals ontwikkeld door de medewerkers in het instituut, dat dat best wel een internationale goede praktijk zal zijn. Het feit dat we nu kiezen niet voor een voedingsdriehoek die eigenlijk zich richt tot de intermediaire, de oude driehoek, moest je eigenlijk al kunnen uitleggen als professioneel. Het was eigenlijk een didactisch middel dat professionelen konden gebruiken om zelf dan de boodschap te brengen. Wel, die voedingsdriehoek en die bewegingsdriehoek is nu een communicatiemiddel naar het brede publiek geworden. En daardoor is die natuurlijk ook hier en daar wat explicieter. Het is een eenvoudige boodschap. En als ik dat model toonde aan die experts, dan zei hij, ja, dat is natuurlijk heel duidelijk. Dit kan je begrijpen, ook als modale Vlaming is dit iets dat echt wel op een eenvoudige manier begrijpbaar is. En daarin zit natuurlijk een verschil met het vorige concept. En het is belangrijk om dat te beseffen. En het feit dat natuurlijk die voedingsdriehoek aangevuld wordt met die bewegingsdriehoek, is natuurlijk ook iets wat zeker een grote nieuwigheid is. In de discussies, de reacties die er geweest zijn na de presentatie van die voedingsdriehoek, hebben we natuurlijk ook goed begrepen, en dat is ook belangrijk dat we dat zeggen, dat zult u ook zelfs wel in de boodschap horen, dit is geen verhaal van dit mag niet. Dit is geen verhaal van we gaan nu een keer zeggen, dat zijn de regeltjes en dat is nu voor iedereen heel ja- en nee-achtig uitgelegd. Het gaat over een kompas. Het gaat over een advies, dat doe je best. En dat gaat natuurlijk niet over het issue dat je dit niet mag eten. Hè. Het gaat er gewoon om dat je weet dat je daar met mate en gezond verstand moet mee omgaan. En dat is natuurlijk ook de teneur die in dat verhaal zit. Kortom, wij zijn ervan overtuigd, en eerlijk gezegd, uw massale aanwezigheid bewijst dat natuurlijk ook wel, dat we met dit nieuwe materiaal echt wel een aantal jaren in Vlaanderen, in die settings en in de rechtstreekse communicatie van de overheid, een goede, verstaanbare, een eenvoudige, maar toch genuanceerde boodschap kunnen geven.
En dit moet ons helpen om die gezondheidsdoelstelling De Vlaming leeft gezonder in 2025 waar te maken. We gaan die doelstelling natuurlijk tussentijds grondig evalueren, maar we zijn er toch wel van overtuigd dat we hier een nieuwe hefboom hebben om die ambitie waar te maken. En daarmee, dames en heren, nogmaals dank voor jullie aanwezigheid. Het instituut nog eens bedankt voor de enthousiasmeerde manier waarop jullie het ook niet alleen gemaakt hebben, maar ook brengen. En het is nu het moment om daarvoor oprecht, authentiek, staande te applaudisseren. Dank je wel.